Bonaire Holding Maatschappij te presenta. Televidente Bonaire Holding Maatschappij ta presenta een serie di programma com a companhia Nankutakai Baudi e Holding Aki. Awe nós leva conversação de duas partes com a companhia Telbo. Nós vamos conversar com o diretor, Sr. Gilbert de Brey, e também com o marketing manager, Sra. Renisha Molina. Mas bem-vindo ao programa Bonaire Holding Maatschappij te presenta. Dank je voor de opportuniteit. Oké. Gilbert, vorige week hebben we het gehad over het beleid van Telbo en over de verschillende projecten. Ja. Vandaag gaan we uitgebreid hebben over Fiber to the Home. Wat kun je ons allemaal vertellen erover? Nou, als eerste Fiber to the Home is, wij zijn een paar jaar geleden op een soort van T-splitsing terechtgekomen als organisatie. En daarin hebben we eigenlijk gekeken van, zijn wij nog in staat om klanten op lange termijn een goede service te bieden met een goed stabiel netwerk en alles eromheen. En we hebben eigenlijk gezegd van, kijk, wat er nu al gevraagd wordt en wat de wereldwijde trends zijn, hebben we gezegd, dat gaat niet. Dus de infrastructuur die toen al 25 jaar oud was, waarvan hebben we gezegd van, we investeren nog waar dat moet, maar we gaan direct nu aan de slag om een business case, zoals het heet, te maken. Om zeg maar dat hele kopernetwerk in zijn geheel te vervangen voor een glasvezel. Ja, maar dat was hard nodig. En dat is hard nodig, want de vraag is enorm. De datagroei gaat een enorm explosieve groei. Iedereen kan denk ik thuis zien hoe men met internet omgaat. Het is denk ik, tegenwoordig gaat het om water, energie, internet. En dat moet gewoon 24 uur per dag beschikbaar zijn. En toen hebben we gedacht van, kijk, er is maar één medium dat ondersteunt. Dus dat we dat het zo beschikbaar mogelijk is en dat het enorm breedbandig is. En eigenlijk ondersteunt wat we nu leveren en nog veel meer. En nou, dat is glasvezel. En dan kom je uit en moet je dus echt glasvezel tot in het huis leveren. Nou, dat heeft een enorme hoeveelheid voordelen. Ja, oké. Je zegt het al, het heeft veel voordelen. Wat kun je ons vertellen over de voordelen en wat is het doel van dit project? Nou, het doel van het project is om uiteindelijk aan de vraag van de klant te voldoen. Als je gewoon aan de commerciële kant kijkt, is dat je moet continu blijven doorgroeien in telecommunicatie, is een continue technologische golf die voorbij komt en je moet maar als operator, en zeker op een klein grondgebied, mee kunnen gaan in de globale trends. Diverse voordelen is dat het niet meer afstandsafhankelijk is. Kopernetwerken zijn gebonden aan afstanden, glasvezel niet. Veel minder storingsgevoelig aan elektronische storingen. Het ligt allemaal onder in de grond. Dus wat dat betreft de efficiëntie, de kosten, de intensiteit waar mensen mee moeten werken, wordt gewoon veel efficiënter allemaal. En het hele proces? Hoe gaat het allemaal? Hoe komt het tot stand? Nou, het project is tot stand gekomen is dat je met experts uiteindelijk kijkt naar je huidige structuur qua kosten. En je gaat kijken naar, als je dat omdraait naar glasvezel, van wat zijn alle opportunities die je eruit kan halen. Dat gaat over nieuwe diensten, over nieuwe omzet, over wat betekent het voor de bevolking, wat betekent het voor de economie van Bonaire, wat betekent het voor investeringen in lokale bedrijven. En alles dat gezamenlijk maakt het tot een project wat dan uiteindelijk goedgekeurd wordt. We krijgen daar een groot deel externe financiering voor gelukkig. Ja, en dan is het Bonaire in deelprojecten opsplitsen. En dat gaat uiteindelijk op beslissingen van waar hebben we veel problemen tot commerciële aantrekkelijkheid, snelheid van uitrol van netwerken. En dan engineer je zo'n project. Bijvoorbeeld van 300 woningen en met een mix van bedrijven. Daar worden vergunningen voor aangevraagd. Dan wordt er door marketing, door Renisha en haar team, wordt er een communicatieplan afgetrapt eigenlijk met een persbericht, met allerlei andere, daar komt de Renisha zo zelf wel op terug. En uiteindelijk is het zover, is dat we, heel vervelend soms voor de bevolking, dat dan gaat de straat open. En dat is dat brengt overlast. Hoe gaan jullie daarmee om? Nou ja, Wordt het voldoende gecommuniceerd ook naar de bevolking toe? Dus wij hebben allerlei maatregelen genomen, die overigens nu beter zijn dan in het begin, moet ik wel toegeven, is dat we veel meer informatie geven over
ja, de voor- en nadelen, maar ook zeg maar, gedurende de aanleg wat men kan ondervinden aan overlast. En dat proberen we natuurlijk ja, altijd zoveel mogelijk te beperken. Alleen het is, je moet je voor, de gronden zijn hier zo hard. Het is gewoon heel moeilijk om alles open te halen. En ja, de doelstelling is, we leggen alles terug in de staat zoals we het aangetroffen hebben en soms zelfs nog beter. En, ja, en de overlast, ja, zeker met dagen met veel wind en er is veel stof, dat is ja, heel vervelend. En lopen jullie nu op schema? We lopen een paar maandjes achter. En dat heeft ermee te maken dat we zijn in Ambanna begonnen. Ja. En daar hebben we een aantal verrassingen meegemaakt in de bestaande infrastructuur die ons zeg maar ja, wel wat vertraging heeft opgeleverd. Alleen we gaan dit jaar met 2 teams tegelijk werken, waardoor we toch proberen om zeg maar eind dit jaar toch een stuk van die... Dus Amboana hebben jullie gehad, Hato? Hato voor de helft. Oh, de helft, ja, oké. En Belnem gaan we vanaf eind juni gaan we al 200 aansluitingen realiseren. En dit jaar de planning is dat we heel Hato afmaken, geheel Belnem maken we af. En we beginnen in september in Kralendijk. En dat is een project van ongeveer 6 maanden, 7 maanden. Dat is dus alles. Kralendijk, 2000, 3000 aansluitingen, dus dat is echt heel veel werk. Ja. Okay. Marketing manager, entere processo di fiber to the home, da hobby trabalho, Renisha? Sim, pero também. Ok, ok. Que você conta-nos desse processo? É um processo que visa que o cliente está experienciar conosco também cerca de vários dias e pero nós comunicar isso aqui delante com qual bairro nós está bezig e que é fase que nós está dentro de cada bairro. Então, o processo de fiber to the home tem diferentes fases para o cliente pode conectar a rede de fiber. Kami começa na primeira fase, o cliente vai receber visita de nós, que nós está monteur de telva lobby na sua casa, viu a consta situação na casa. Então, assim aqui nós por aqui é melhor forma para nos conectar o cliente que riba a rede de fiber. Então, nós vamos visitar cada casa, para nos com a instalação atual para nos dar conta é a melhor maneira para nos conectar na riba fiber. Então, é a primeira fase. Agora que nós acaba que sei, nós também começa agora com a parte de cobamento. Nós começa a cobar parte para fora, em caia, para nos passa a rede de fiber e chega com ele em cada caia. Agora que nós acaba que sei, nós também conectar cada casa com a rede de fiber. Mas cada casa no banheiro também há wire de fiber tena na casa. Agora que nós acaba que sei, nós também conectar o cliente, então também é serviço de fiber. Então nós também botar o modem, e set-top box, nós põe trucos, mas ele traz, ele tem serviço atual de fiber. Então tem diferentes fases que nós está passando para o cliente para ganhar serviço de fiber. E esse aí nós está comunicando ao cliente de que fase nós está. Então, agora que nós está dentro do bairro, nós está comunicando de que fase nós está. Agora que nós vamos começar com bairro novo também, nós está comunicando isso aqui na Interboneiro, para Interboneiro está dentro do bairro nós está. Passou maneira de para também sacar, está trazer alguma dificuldade com ele, passou de mês nós temos que vai cobrar em caia não para nos pôr rede de fiber, pois nós está informar o cliente não de isso aqui para lançar que nós está cobrando em caia não. Sim, mas o viaja não está cobra, portanto net caminha botar que passa com o auto. Correto, não está cobra ainda não, pero durante as horas que o auto me se passa, se está caminho com o auto está passa, não está botar camisa pedaço palo, correto, que toque o auto não pode passar. Também de uma forma mais que o público de boneiro completo pode reconhecer que o telvo está cobrando. Agora que nós estamos bezig em cada bairro, nós estamos botando board também na entrada e na saída, dos pontos que nós estamos bezig. Nós estamos botando board avisando que, para motivo de trabalhar de fiber, nós estamos cobrando em caia. Então, para ter em conta que isso aqui está. A comunicação está mais essencial mesmo. Correto. Sim, correto. Sim. E mas que com ele não tem overlast, mas toch não tem em conta, mas vai comunicar com ele. Correto. E isso aí nós está assim também nos mídias na local, nós está informar o cliente via rádio, corrente, televisão e também arriba nos páginas de Facebook. Pois está bom para o cliente dos interboneiros seguir a página de Facebook e arriba também tem várias informações
tocante todo projeto que Telbo está bezig com ele. Renisha, meta e também benefício de fiber to the home. Agora tem Gilba tá bisele acaba de holandês, pero bopora bisele também de papiamento. E agora tu também não tá compreendendo holandês bom por ter conta também com fiber to the home. Correto. Maneira Gilba bisa acaba a meta principal de fiber tá para nos brindar ao cliente serviço muito mais estável. Nesse sentido que o fiber tem menos chance para experienciar interrupção. Então, esse é o motivo de conhecer fiber, de nós começar com o projeto de fiber to the home, para brindar nos clientes serviço muito mais estável e com speed de internet muito mais rápido. Para sombra que a rede de fiber nos provide speed na internet muito rápido. So, agora que nós limitamos, nós oferecemos aos clientes até 5 para 10 MB de internet. Pero que a rede de fiber nos provide 50 MB de internet. Pois ele não recebe uma conexão de internet muito rápido. Quando por vídeo de YouTube, download movies, hace coisas muito mais rápido. Pois essa é uma meta que nós introduzir fiber tudo. Me toca pensar que é verdade, mas sobre nós mesmos está experienciando caba. Está muito bom. Você ali na Holanda, tem internet mais rápido. Agora vou vir aqui na Bota cai um tique atrás, pero agora aqui com fiber to the home, tremendo. Está sendo hopi bom trabalho. É um trabalho grande, porque nós estamos em diferentes fases, cada bairro está chegando a seu turno. No momento, Ik wil nog één ding wil ik wel aan toevoegen, is dat best iedereen mag weten op Bonaire, is dat wij zijn de enige, sowieso hier in de regio, zo niet wereldwijd, die de beslissing hebben genomen om in één keer het hele netwerk over te gaan van het kopernetwerk naar glas. Dus meestal zie je dat het in stukjes gedaan wordt, maar wij zeggen nee, we doen alles in één keer. Hartstikke goed hoor, het is echt heel goed werk wat jullie dus doen. Hobby van trabajo están haciendo. ¿Qué apelación vos querés hacer como marketing manager para tu gente cooperar com o trabalho não que está guardado assim agora aqui, cooperar com o overlast que está vai ter de mais barrio, não? Porque está agora aqui, desde o começo. Pero também tem muito mais overlast. E que pedir tu ter compaixão com isso aqui, já tem coisas não está de nos mãos. Por exemplo, se dia tem hobby viento, não está cobando stuff está bailando. Pois esse está algum overlast que ele não lo vai ganhar, pero me que tem pedir tu não compaixão para isso aqui, para só tá coisas que nós está por minimalizar, para não ter menos overlast, pero tá coisas que por passa, pero nós por variar isso aqui de uma forma ele não tem menos problema com ele, pero em caso por ter a lanta, nós temos que por exemplo, quebra estúpida, pero nós lo derecho está aqui na back. Pois, a algum ponto como que pede ele não tem conta com ele, por exemplo, agora botar corre de caia, não acaba coba, corre pouco a pouco, para nada não passa. Então está custando chiquito, pero que te ajuda com o processo que está muito mais rápido. Seguro. Heb je nog iets aan toe te voegen, Gilbert? Ja, nog een keer een boodschap is, gedurende het proces komen wij 2 à 3 keer thuis bij de klant. En ik wil iedereen op zijn hart drukken, als wij een afspraak met u maken, komt u alstublieft na, als dat onze mensen daar staan, dat die werkzaamheden uitgevoerd kunnen worden. En dat is voor de snelheid van het project. En uiteraard, iedereen komt aan de beurt. Dat is wel een heel belangrijk stukje in het proces, is als iedereen thuis is. En als je dat niet kan zijn, dat je het van tevoren meldt. En dan kunnen we daar rekening mee houden en het snel uitvoeren. Oké. Nou, nombre de Bonaire Holding Maatschappij queríamos danke para duas entrevistas aqui. Então, talvez uma outra oportunidade nós lo volemos a conversação a trovei. Danke. Ok. Televidentes, aqui está é o laatste programa que nós gravamos com Telbo, com o senhor Gilbert de Brey, o diretor de Telbo, e também com a senhora Renisha Molina, que é marketing manager de Telbo. Assim, nós chegamos a 10 programas que o Bonaire Holding Maatschappij apresentava de 5 diferentes companhias que estão aqui, Baudinang. Nós queremos danke para a sintonia e talvez tenha outra oportunidade. Essa aqui está uma apresentação de Bonaire Holding Maatschappij.